Het keertsen, je joert in Weidum en ze troffen het op de Fralies per se, want de weer knap waar. De zinnen weer er aardig bij, wel eens even wat bewolking, droeg waar, dat wil ik wat Sint-Wurg. Want dat droegen waar, dat horen we net. Nee, we krijgen een bak wetter om het samen eens te zeggen. En dat begint al je joen vannacht en morgen, maar laten we het eerst maar eens joen en vannacht. Dan hebben we staan gewoon overal bewolkt waar. En het ruint joen. Vooral letterjoen ruint het stevig. Vannacht ruint het stevig. En de temperaturen albe 12 of 13 graden. En de wind die krimpt naar het oosten en het zuidoosten zwak of matig. En dan morgen, alsof er nog net genoeg wetter vallen is. Betiden ruim, stevige ruim. Ik is even een wat droegere periode. Nou, dan ruint het even wat minder stevig. Maar er valt genoeg. Het kan wel 20, 30 mm worden. En we hebben toen temperaturen om het bij de 18 of de 19 graden heen. En de windmoon uit het oosten en het noordoosten waai. En die is matig en vrij krachtig. En oer dat waar vanmorgen kan ik nog zeggen dat zuidelijk van u in het midden en zuiden van Nederland wel 40 tot 60 mm vallen kan. Ik heb zien hoe dicht bij dat gebied ligt. Nou, we moeten morgen maar zien hoe het precies uitpakt. Dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Vreed, sneeuw en sneeuw. 3 dagen op een richtje met buien. Vooral vreed en protte bewolking. Sneeuw en sneeuw komt te staren gewoon meer zinnen. Maar stabiel is het beslist net. En temperaturen om het bij de zonnetje 18 of soms 19 graden. En hoe het tak een weekje sprutsen, dan lijkt het beter. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.